Heb zich dat ganse knap kaas opgegeten? Ja, zeker, maar maakt dat nou goed gek? Wat denkt ze wat alles kost tegenwoordig? Ik kan toch beter hier alles opvreten dan dat ik thuis alles op moet eten? Och joh, de betalen dat gewoon natuurlijk als man, dat maakt het goed. Eruit zit ook op in de los. De kosten zit niks in erin. Het is hartstikke leeg. Nee? Ja, wat neemt ze wel al kost? Ik vind dat stuk hartstikke gek deze mannen. En We ik moeten ga- er dan ook gauw een kans hebben. Ik heb een idee. Ja, met Van Oken, die is die patentoren, ik weet niet wat er geworden is bij. Er zit een of ander met een hijskraan hier en die zit dat ding gedaan. Kan je gauw komen? Mijn naam is Jo Dabekoeze. Heb je net als mij moeite met om zware dingen op te luchten? Bel dan Herberts Transport. Voor alle kraanverhuur en transportmiddelen. Stoppen! Naar beneden! Ja, je bent allemaal aangehouden. Gebeur ons niet luisteren. Hallo? Ja, hand op de rug. Een beetje bewegen. In de bus. Oppassen bij het hoofd. Het is los toch, man? Nee, man, Martens. Benen op elkaar. Kom verder. Juist. Lukt niet. Lukt niet. Eens even komen met de flex. Maak hem even open. Dan ik gewoon voor beginnen met de vingerafdrukken, meneer. Moet dat? Ja, dat moet ja. Even die kant op. Nee, kom maar even met daar. Ik zal u even uitleggen wie dat werkt. Gaat hier maar even staan. Gewoon van de vingers een afdruk maken. We beginnen met de duimen. Dan gaan we door naar de wijsvingers. De wijsvingers, meneer. Dan gaan we even foto's maken. Met de rug hier achter tegen gaan staan, meneer. En even goed in de camera kijken. Ik zal hem gaan liggen zetten. Weer. Goed, de volgende kind komen. Terug hetzelfde, meneer. We gaan even foto's maken. Met de rug achter tegen staan en dadelijk goed in de camera kijken. Godverdomme, ik is zo bang die dat vol geworden. Hè? Goed, de volgende twee kunnen komen, want ik moet nog even samen op de foto zitten. Het hulkje is namelijk bijna vol. Ja? Even één, hetzelfde als de vorige. Met de rug erachter tegen. Goed mannen, kom maar deze kant op. We kunnen hier naar binnen. Ja?
Stel ik die maar op. Ja, je zit een knopje, de kindje nu een kaars is van nood gevallen. Dus ik verzin me slapen, ja. En? Vingerafdrukken? Is er niet meer te nemen. Het heeft niets opgeleverd. Niet hier in de buurt. Ik heb nagevraagd bij de Belgische en de Duitse collega's. De jongens hadden alcohol in hun bloed en voedsel in hun maag. Bij de mannen zijn resten in de maag aangetroffen van kreeft, schelpdieren, parel, couscous, asperges en artichok. Oh, er is shit gelopen. Ik heb aan de beul af en wel een kom op. Ja, zeg maar. Meneer de politieman, er heeft u scheet gelaten. Mag ik er alsjeblieft uit? Hallo, hier uw L1-reporter. Zoals je ziet, sta ik hier op de plaats hoe het potentatenbeeld is geklauwd. Verschakelen nu even naar de rechtbank, hoe de criminelen zo meteen terecht zullen staan. Zo mannen, opstaan. Het is niet om naar de rechtbank te gaan, je wordt ervoor geleid. Ja, je kunt met komen. Jongen, ik heb niet te geloven hoe dat stinkt op. Ja. Oh, kut, die ruiken ook nog eens. Ja, nog. Ik zie door de bus aankomen van de politie en de criminelen komen eruit. Ik ga kijken of ik commentaar kan krijgen van ze, want het is niet normaal dat ze het potentatenbeeld geklauwd hebben. Weg! Geen commentaar! Hallo, Geen commentaar! kan ik het vragen? Hallo, kan ik het vragen? Geen commentaar meer! Weg! De advocaat van ons, ik heb er alleen mijn kopie van. Hierbij open ik de zitting en ga die staan voor rechter Thijs de Eerste. Ja, oké, dat zit nog zitten nog staan. Ga die zitten. Hier. Na zorgvuldige bestudering van de bewijslast vindt deze rechtbank het wettig en overtuigend bewezen dat Geer de potentaat gestolen heeft. En daarom veroordeelt deze rechtbank u tot een gevangenisstraf van 11 maanden, 11 dagen, 11 minuten en 11 seconden. De rechtbank heeft gesproken. Meneer de rechter, Ja? mag ik nog iets zeggen? Meneer de agent, is dit soms van u? Dank u wel, dank u wel, dank u wel. Afvuren naar de gevangenis, naar wat ze verdiend hebben. Doe ik, meneer de rechter. Kom, opstaan, wegwezen. Volgt u mij. Goedendag, meneer de rechter. Goeiedag meneer Boonstra. Zeg, wat is het rustig hier? Ja, dat had me het gemaakt, hè. Vertel. Ja, ik had me daar, als beste klant, hè, had me daar veroordeeld tot een straf van 11 maanden en weet ik veel wie wat je allemaal had gedaan. Maar ik zit er met, hè. Ik heb geen klanten meer. Nee, dat zie ik dat je niet is. Zo gekelderd, hè. Goh. Als dat zo doorgaat, hè, kan ik de deur sluiten, dan gewoon een failliet. Is Ja. dat niet mogelijk? Dat we dan misschien gaan dat kunnen doen? Ja, Dat misschien het omzetten in een taakstraf of zo, dat we die man wel zo vlug mogelijk waar hij kregen. Kom. Ja, hallo? Hallo? Ja, je bent rechter Thijs de Jaatste. Ja, meneer de rechter. Je weet dat ik die potentaat, die oud-prins, die eigenlijk veroordeeld. Ja? Ik heb me toch nog een keer alles goed bedacht en we gaan dat omzetten naar een taakstraf. Een taakstraf? Ja, naar een taakstraf. Oké. En die taakstraf is dat ze naar Wielring moeten gaan, want Brandsbeer, dat gaat uit Limburg, en dat ze Ja. door de restjes gaan opdrinken. Dat is een gepassende straf van die potentaat. Nou, dan hebben die varkens wel geregeld. Hadden we dat regelen? Ja, we gaan dat regelen. Dankjewel.
Heren, je moet nog een keer eten, hè? Goed gedaan.